De actievoerders hebben vandaag een petitie aan parlementsvoorzitter Jenny Simons overhandigd, omdat ze niet meer beknot willen worden in het voeren van protesten. De actieleiders zijn er namelijk ontstemd over dat ze vandaag geen vergunning hadden om van het Kerkplein naar het Onafhankelijkheidsplein te lopen. Districtscommissaris Mike Nerkust van Paramaribo Noordoost gaf de actievoerenden gisteren de wijziging van de route aan. Vakbondsleider Wilgo Valies vindt het ongehoord dat de route op deze manier is gewijzigd. Valies legt uit waarom ze bij het parlement waren. We zijn hier gekomen om ons beklag te doen over de gang van zaken met betrekking tot de aanvraag van een vergunning om een demonstratie te houden. En wat ik hiervan kan zeggen is dat er onvoldoende rekening is gehouden van wat wij wensen. We hebben namelijk een beginpunt en een eindpunt aangegeven. En we hebben dus gemerkt dat de verstrekker van de vergunning ons daarvan heeft weerhouden. En we vinden dat, we vinden dat een kwalijke zaak. Als het volk naar het parlement wil komen om hun vertegenwoordigers te spreken, dan moeten ze alle ruimte krijgen en op geen enkele wijze moeten ze gehinderd worden door welk orgaan dan ook. Als het volk heeft gesproken, moet men dat respecteren. Valies zegt dat de actievoerenden slechts gebruik maken van hun rechten die verankerd zijn in de grondwet. Hij onderstreept dat niemand boven deze wet staat. Valies heeft tegenover parlementsvoorzitter Simons aangegeven dat de huidige wetgeving verouderd is en niet aangepast is aan de wil van het volk. Hij heeft de DNA-voorzitter gevraagd hiernaar te kijken, zodat personen ongehinderd en onbevreesd hun grondenrechten kunnen beleven. Als we niet eens zijn met een aantal zaken, dan moeten we in alle vrijheid de ruimte krijgen om te protesteren tegen de gang van zaken. Dat grondrecht gaan we niet uit handen geven. En als we daarvoor strijd moeten leveren, dan gaan we dat doen. Wanneer de petities moeten worden aangeboden, hebben wij ook onze regels, simpele regels. Omdat als u een heel grote demonstratie heeft, alle mensen niet passen op het terrein. En ik denk dat meneer Valies het ook weet. Meestal is een demonstratie hier. En dan vragen we de mensen om de petitie hier aan te bieden. Maar verder hebben we daar geen problemen mee. En ik heb dus van u vernomen. Ik heb in de krant gelezen hoe de zaken zijn gegaan. En dan gaan we daarnaar kijken. Want ik weet ook niet precies wat daar verder aan ten grondslag heeft gelegen. Aldus DNA-voorzitter Simons en daarvoor BVL en als voorzitter Wilgo Valies. Behalve dat de petitie is overhandigd aan de parlementsvoorzitter, is er een kopie naar president Desi Bouterse gestuurd. De actievoerders hebben vandaag voor de zesde keer gedemonstreerd. De eis van de vakbeweging om de verhoogde brandstofprijzen terug te draaien is volgens assembleelid Melvin Bouva onrealistisch. De parlementariër denkt niet dat deze houding van de vakbonden tot het gewenste resultaat leidde. Met name de vakcentrale C47 en de onderwijsbonden onder leiding van Wilgo Valies protesteren fel tegen de nieuwe brandstofprijzen die enkele weken geleden geïntroduceerd zijn door het ministerie van Handel en Industrie. Het voorstel van de regering om middels gesprekken deze kwestie op te lossen is van de tafel geveegd door de vakbondsleiders. Bouva is echter van mening dat slechts door dialoog er een structurele oplossing kan komen. In feite is het een zaak dat aangeeft dat men onvoldoende weet wat de ernst is van het vraagstuk in Suriname. Het vraagstuk is juist dat de economie op een bepaalde manier in feite een behoorlijke slag heeft gehad gezien de inkomsten. Van het land. Dat betekent er moet meer inkomsten zijn, er moet bezuinigd worden op een behoorlijke manier. De regering heeft wat dat betreft een aantal stappen gezet, de koers redelijk stabiel gehouden en wat stappen gezet om de inkomsten weer op een bepaald peil te brengen. Een onderdeel daarvan is de benzineprijs. Waarom? Omdat juist de verhoging van de belasting op onder andere brandstof ervoor moet gaan zorgen dat vanuit een bepaalde groep er wat inkomsten zijn om een aantal sociale verplichtingen te doen. Zeggen de belasting op brandstof terugdraaien betekent tegelijkertijd in één adem een behoorlijke inkomstenbron van de overheid wegnemen om in feite andere problemen te creëren. Dus het is een zaak dat je niet los ziet van elkaar.
BOVAG geeft verder aan dat de vakbeweging samen met de regering mogelijkheden moet bekijken om de minder draagkrachtigen te compenseren. Juist omdat er weinig geld is, moeten zowel de samenleving als de regering inleveren, zodat er gecompenseerd kan worden, zegt BOVA. Je moet gaan kijken naar je belastingregime en een onderdeel daarvan is geweest natuurlijk de belasting op brandstof. Maar we hebben de regering ook van het parlement uit, vanuit de verschillende vertegenwoordigingen gevraagd, om te kijken naar andere soort belastingvormen, met name de BTW dat ook in proces is. Waarschijnlijk en hopelijk kan dat in het eerste kwartaal van 2018 een feit zijn. Maar ook vermogensbelasting, ook belasting op de export van verschillende zaken. Daar zullen we naar moeten kijken. Dus inderdaad is er onvoldoende geld. Maar ik zeg, we zien en we horen ook van het ministerie van Financiën, van de minister, dat langzaam maar zeker in het tweede kwartaal, dus nu, de cijfers er anders uitzien. We hebben nu in steden van het vorig jaar nu een positieve betalingsbalans. We zien dat de cijfers van fel rood naar iets minder rood en misschien zelf al blauw gaan. Dat betekent dat de extra verdiensten die er wel komen op een zorgvuldige manier moeten worden besteed. Aldus volksvertegenwoordiger Melvin BOVA over de acties van de vakbeweging. De parlementariër vindt terugdraaiing van de brandstofprijzen onrealistisch en roept de actievoerenden op om middels dialoog met de regering tot een structurele oplossing te komen.